Ah, hey. Hey, Delphine. Leuk dat je Louise nog eens gaat bezoeken. Ja, ik heb gehoord dat ze al naar huis mag. Ja, vroeger dan verwacht. Ja. Het is hier uiteindelijk maar een paar dagen geweest, maar iedereen gaat toch blij zijn als ze terug is. Zij vooral, denk ik. Ja, ze staat te popelen. Ik ga haar niet langer laten wachten dan. Peter, er is nog iets dat je kunt zeggen. Dat was echt niet expres. Ik ging ervan uit dat je daar al had verteld. Wat vertelt? Van de miskraam. Nee, Delphine, ik had het haar nog niet verteld. Sorry, echt. Ik dacht echt dat ze het al wist. Nee, ze wist het nog niet. Sorry. Ik kan er niks meer aan veranderen nu, hè? Dat was echt niet mijn bedoeling, Peter. Ik snap heel goed dat je dat liever haar zelf had Ça va, verteld. ça va. Zeker? Ja, ligt er niet wakker van. Merci. Nog eens sorry, hè. Ja. Da-da-da-da-da.